Henk, het kjelle even wat zwier, maar hoe groot is bij jou nou de opluchting dat het trok gaat van de Graafschap? Ja, dat is wel, wel een opluchting, maar ik moet zeggen, ik heel goed in het zin. En bij Grange. Alleen ja, als je deze kans krijgt bij deze club, dan hoop je voor dat het goed komt. En dat weet ik bewust mijn keuze. Of bewust, het kwam op het paard. En ja, als je naar de Graafschap kent als trainer, dan vind je dat prachtig natuurlijk. Ja, want het is van tevoren al zijn, hè? Het begon echt weer een beetje te kriebelen bij jou. Ja, dat vind ik mooi. Op een gegeven moment komen samen de meesten komen Henk, doe maar het veld weer op. En spelers ook bij Fox weer. En dan komen de spelers naar me daar. Van de week Casia weer van Vitesse, de aanvoerder, die kroept je aan. En de trainer moet het veld weer op. En ja, toen dacht ik, nou maak ik het dan maar weer doen. En om me heen, ik een meesten. En dat ben leuke dingen. Maar waarom heeft het nou uiteindelijk zo lang worden dan? Want ja, in eerste instantie wie Hans Nijland, de baas bij de FC Grange, die wieden het echt heel erg wies mooi. Nee, maar dat is het grootste compliment wat je krijgt. Dat Hans Nijland opstandig wordt, dan betekent dat je het hartstikke goed door. En juist ben ik dan met mij op paard geweest, een fantastische middag. En we zijn gewoon maten van elkaar. Maar dat kennen dan mis zetten. En op een gegeven moment draait het erbij. Zijn vrouw Marieke had ik zijn Hans door even normaal tegen Henkje. Jullie zijn kameraden. En nou, dat hield ik wel terug. Dus dat is ik wel weer humor, hè? Ja, want FC Grange, het gaat vaak om yield. FC Grange wil meer dan een ton yield eigenlijk van de Graafschap. Maar hebben ze dan ook een soort wetter bij de Wiendier? Ja, ik weet niet wat ze gaan doen, maar ik wil worden de duurste accountmanager van Nederland, denk ik. Dat is toch wel mooi, man. Ja, natuurlijk. Ja. Hebben ze een soort reacties kregen? Onvoorstelbaar. Onvoorstelbaar. Ik zit denk al op tussen, richting de 400 berichtjes, dus probeer iedereen wat terug te doen, maar dat zit net lukken. Ja, dat lukt wel, maar net direct, Joert, want ik moet nog aan naar Maastricht. Dus, maar dat is onvoorstelbaar, de reacties. Dat betekent dat ik wel aardig beeld kon passen en dat ik naar een fantastische club ga, die altijd botting nice is. Hè. Ja, want ik is naar Maastricht. Wat is het dan? Al gelijk even zien van hoe de Graafschap ervoor zit in de uitwedstrijd in MVV. Ja, wel geweldig van Grange. Want Grange met veel spelen, maar die zei Henk, morgen moet je niet zijn. Want dan komen ze een protomezen en dan gaat het. Ja, het gaat om Grange. En die had zei Henk, je maar lekker naar Maastricht. Dus daar ben ik Grange heel dankbaar voor. Dus ik reed aan mooi naar Maastricht, kijk even Sham, hoe ze spelen. Nou, dan riek ik Fiona weer om. Ja, maar dan zou je altijd van, ik pas goed bij volksclubs. Hè. Cambuur weer natuurlijk een volksclub. Maar ook Snits bijvoorbeeld, Harkemasse Boys zelfs bij de amateurs. En waarom past de Graafschap dan zo goed bij jou? Ja, zeker een typische volksclub, maar gewoon volk wat er met z'n allen achter staan, hele families. Ja, dat vind ik het mooiste wat er is. Dat er fanatisme is in een club. Hè. Vorige week weer in val met bijna 9.000 mensen. Dan moet je nagaan, ze staan 16 hè. En als het een beetje omhoog gaat, dan zit er gewoon 12.000. Ja, dat vind ik prachtig. En die fanatiek binnen, en daar hoor ik van. Rucht uit. Ja, want dan zou ze staan 16e in de Jupiler League. Voor een trainer altijd een ideaal instapmoment. Kan alleen maar beter gaan. Ja, het is een beetje wat Max Verstappen en ik hier, hè, van de 16e plak meisje en omhoog te komen. Dat is hem lukt, dus wij gaan het proberen. Hij wou het redden. Nou, wij dat worden, dan steek ik de vlag uit. Maar wat is dan nog een doelstelling? Beziek je dan nog voor een periodetitel te gaan of zo? Want Ja, kampioen, proberen. dat gaat natuurlijk wel heel erg goed. Nee, dat wordt net. Maar we proberen wel omhoog te kroepen en een periodetitel te pakken. En ja, misschien kunnen we nog wat op een ranglijst, maar dat is al de punten achter, hè, al de plak volgens mij. Ik weet het niet, want ik showde naar die in zijn bord. Nou, ik ging gewoon met die gasten aan de gang en daar had ik zin aan. Een mooie ploeg ik trouwens. En dan show aan het einde van de rit waar wij goed stiert. En contract voor oren hier, dus als dit net hier net lukt, dan doen we het oren hier. Ja, en toch ben er nog een paar wedstrijden van de winterstop. Maar dan is het van, ik begin eigenlijk pas in januari. We hebben nou net gelijk dan? Nee, dan stapst in en dan had je net eerst met de jongens getraind. Ik denk dat dat net goed is. Dus ik wil, en ik word goed oud met je bij Grange. We gaan een paar afspraken staan, die mag doen. En die ging ik doen en dan stap ik mooi hoor. En wat is dan het allereerste wat dwars is bij de Graafschap? Dus op training, ik ga een week een peken heen en dan ga ik even wat praten. Maar we gaan eerst op trainingskamp 3 dagen, teambeelden. Dat vind ik het allermooiste wat er is en dan gaan we los. Ja, want de sfeer zal natuurlijk wel onder het dieptepunt wezen. Ja, die is natuurlijk net top, maar dat is altijd zo, overal. Hè. Dat hebben we voor hier bij Cambuur, maar daarom ben ik wel hele beste jongens en de kerst gewoon werd van mij. Ja. Ja, want bij Cambuur, dus de Cambuur oernaams van Alfons Arts, die doen die krijgen, heeft een peer rigoureuze beslissingsnaam. Hè? En een oren keeper erop. Want vaak moet je gewoon, ja, als het zo bloot dat is, ja, dan verhoort er niks. Is het nou ook een beetje al in de holle wat voor rigoureuze beslissings die ja zijn nimmers is? Ah, rigoureus, maar je moet al wat verhoren. En, maar ten eerste, de oude trainer Jan Vreeman, een geweldige collega van mij. Dus die is ik gewoon bij de club, dus daar ging ik eerst een gesprek mee aan. Hè, want nogmaals, dat wil ik net beskaden, geen wat en ik. Maar ik heb wel een idee van hoe we voetballen gaan. En dan ging ik met mijn trainers zo lezen. En mijn assistenttrainers. Aanvallend vaak? Ja, natuurlijk speel ik aanvallend. Ik word publiek op de bank na. En dat gaat lukken, ik. Ja, want ook past wat dat onbelangrijk wel een beetje in het rietje van trainers misschien hè, bij de Graafschap. Want ze hebben daar natuurlijk markante trainers gewoon. Hè. Frits Korbach heeft er werken, Sander Popovic. Ja. Dat wie een soort Frans Curve, Simon Kistenmaker. Simon Kistenmaker. De Kist. Ja, die heeft ook nog contactmuziekje. Die heeft ook nog met België. Dat vind ik zo'n mooie kerel.
ja, als je daarbij passen en je krijgt de berichten als nou, dan is dat wel leuk. Daar ben ik wel trots op. Ja, en Benny Jolink, hè, dat is een beetje de grootste fan van de Graafschap. Ja, Benny Joling, had ik 3 jaar had ik naar mij praat bij het Veenhoop Festival. Ben ik bij hem geweest, bij zijn caravan. Ja, prachtig, prachtig. Dus daar praat ik binnenkort ook wel even mee. Leuk man. Heel veel succes. Ja, hartstikke bedankt.